Met de gewezen minister van Landbouw, Veeteelt en Visserij, ingenieur Algo, spraken wij over een aantal onderwerpen de landbouwsector rakende, maar ook het ministerie van LVV. Er komt binnenkort, over enkele weken, ook een nieuwe regering. Hoe moet dat allemaal gaan met het ministerie van LVV? Het is een vrij lang interview geweest met de gewezen minister. Vandaar dat u vandaag het eerste deel krijgt uit het vraaggesprek met gewezen LVV-minister, ingenieur Suris Algo. Wisseling van de wacht zullen krijgen. En bij deze wisseling zien we wat zaken gebeuren. Ook op het ministerie waar u leiding aan hebt gegeven, dat daar wat onderdirectoraten zijn doorgetrokken tot directoraten, tal van ontwikkelingen daar. Is dat allemaal positief te noemen als gewezen minister? Hoe ziet u dat? Nou, allereerst wil ik u bedanken dat u naar mijn mening vraagt. Wanneer ik kijk richting het ministerie van LVV, je deelt niet alleen nationaal, maar internationaal. En wanneer men deelt in Suriname, met Suriname van het buitenland, sturen mensen die brieven voor de permanent secretary. Dat is de directeur. Nu wanneer je zegt van je maakt na de verkiezing regiocoördinatoren tot onderdirectoraten tot directoraten, dan vind ik van dit is absoluut totaal negatief. Men moet dat niet doen. Er is een structuur. Dit is mijn mening. Hè? En men moest daarmee gaan werken. Waarom? Kijk, een coördinator normaal. De vereiste daarvan is minimaal afgerond universitair opleiding. Begrijpt u? Men zegt van ja, ervaring, dit, dat. Maar tegenwoordig heb je continu internationale veranderingen. Standaarden wijzigen. Die mensen moeten meegaan met de ontwikkeling. Mensen moeten kunnen communiceren. Mensen moeten kunnen, niet nationaal alleen, maar internationaal ook. Dus wie ga je dan plaatsen? Hoe het werd gewerkt, heb je gecoördineerd alles. Je hebt je onderdirectoraten. En ik denk dat daarmee het beste systeem was om te werken. Nu wanneer je het alles tot directoraten maakt, betekent dat je simpelweg als staat meer gaat uitgeven. Meer mensen moet gaan plaatsen op bepaalde functies, wat eigenlijk niet nodig is. En helaas, dan geef je meer uit, maar de output is hetzelfde. Verder nog, wie zet je dan als directeur of als onderdirecteur? Zijn die mensen bevoegd om als onderdirecteur te werken? Want onderdirecteur internationaal heeft een andere betekenis, men verwacht iets anders. Begrijpt u? Wanneer je werkt met coördinatorsysteem, werkwijze gaat hetzelfde zijn. Het enige wat je gaat doen, je gaat die mensen meer betalen, je gaat meer mensen secretariaat zetten. Onkosten voor de staat, meer uitgaven en output is hetzelfde of misschien zelfs minder. Want er gaat dan elk directoraat zijn eigen weg nu. Wanneer je algemeen één ding hebt, want je kan zeggen, oh ja, je hebt een minister. Maar als een minister die de sector niet goed kent. Begrijpt u wat ik zeg? Als een minister zegt van ja, trips tast Sopropo aan, terwijl trips door crossover op Sopropo kan komen, dan krijg je dat mensen op een verkeerde pad zullen gaan, dat alles uiteen gaat vallen, dat de sector erger eigenlijk wordt. Want we weten dat nog steeds x aantal dingen niet in place zijn in het land. En dat moet sowieso op zeer korte termijn aangepakt worden. Maar letterlijk wat de vraag van u, nieuwe directoraten, onderdirecteuren, puur nonsens. En de richting, hoe het ministerie geleid is de afgelopen jaren na u, is niet dat we zeggen om een natrap te geven, maar gewoon uw kritische kijk erop, heer Algo. Is het wat het wezen moest? Nou kijk, eerlijk gezegd, ik liever geen comment, maar ik zeg hoe het is. U weet, 2014 toen ik aantrad als minister, toen had je buitenlandse zaken minister Lakin. We hadden een heel goede band, samenwerking. Als team werd er gewerkt, toen der tijd ook een raad van ministers. En toen kwam dat ding van EU-programma.
En we wisten al in 2014, er zullen wijzigingen zijn, standaarden, alles. Toen hebben wij gelobbyd, zodat 13,8 miljoen euro voor de agrarische sector binnen kan komen. Genaamd die SAMA-project, Suriname Agriculture Market Access Program. Die 13,8 miljoen is geen lening, is grant. Dus het wordt gegeven aan Suriname. Het is gelukt om dat binnen te halen. Natuurlijk zijn er x aantal vereisten vanuit EU. We hebben daaraan gewerkt. Vereisten zoals? Je moet voldoen aan bepaalde voorwaarden, een kader wat je moet hebben, hoe je dat geld gaat uiteenzetten, wie gaat in aanmerking komen. Er zijn een schaal aan dingen. Dat neemt tijd en dat weet u ook. Oké. 2015 we hebben we verkiezing gehad. NDP heeft de regering gevormd. Met 26 zetels alleen en daarna met andere partijen. Oké, we gaan verder. 2015, 2016. Er zijn stukken getekend met FAO, want technische hulp vanuit FAO is ook binnengekomen voor dit project. En de bedoeling was zo dat wij feilloos, zonder enig probleem, met de nieuwe verandering van EU, onze producten, Surinaamse producten, op de markt kunnen krijgen binnen EU. Tot en met 3 april 2018 was ik minister. Nu zou dan, want eigenlijk zouden we 17 april 2018 de launch hebben van SAMA-project. Zodat mensen dan worden getraind, de financiële ondersteuning, noem maar op. Er zijn een aantal dingen. Landbouwers zouden geld krijgen daaruit. Krijgen een deel. Hè. Dus stel je voor, je hebt een project van 5000 euro. Kon je toch wel daaruit zeker een 60%, dus 3000 euro in handen krijgen. En 2000 moest dan jouw eigen inbreng zijn. En vooral voor de kleine landbouwers, tuinbouwers. Het was niet voor de rijstsector. Het was zeg voor de tuinbouwsector. Dit moet duidelijk zijn. Wanneer ik vandaar ben vertrokken, dan zie je dat er ministers zijn. Surgeon heeft daaraan ook gewerkt, heeft het ook gelaunched, maar niet in april, maar ik denk het was iets mei, juni. Goed. Maar ik heb begrepen dat er wijzigingen zijn gekomen aan dat project. Als mensen nu wijziging brengen, je moet nagaan, ik weet hoe EU werkt, is er weer een hele romslomp. Maar terwijl dat gebeurt, die hele wijziging, krijg je dan die notificatie. Ik ga je één ding zeggen, toen ik daar was, voor export van groenten, Surinaamse groenten, heeft u gehoord dat er een probleem was? Nee. Ik ga je zeggen, tijdens frontperiode, 2015 en 2010, ik was op LVV ook. In 2007, mei 2007, samen met Remy Grode, we waren in Italië in een meeting. Toen werd er bericht gegeven dat ook groenten vanuit Suriname export zou stopgezet worden richting Nederland. Na Italië we zouden terugkomen naar Suriname. Het bericht gaat van nee, jullie moeten naar België, Brussel, Sanko. Daar moet je gaan onderhandelen, omdat onze export van groenten in gevaar is. En wat toen dat hij toch onderhandeld? Ik zat daar samen met Remy. Feilloos. 2018 tot ik daar was, geen enkel probleem. Hoe komt er dat nu plotseling zoveel problemen zijn? Niet omdat die standaarden daar zijn geweest, omdat dat geld, die 13,8 miljoen euro, dat probeert men vanuit LVV voor andere dingen doeleinden te gebruiken. Dus ook voor de sector, maar niet waarvoor eigenlijk eerste instantie wordt gebruikt. Je moest die kleine mensen helpen, zodat mensen volgens de standaard kunnen produceren en exporteren. Ik blijf zeggen, degene die betaalt, die bepaalt. En men moet steeds meegaan met de nieuwe standaarden, met de nieuwe ontwikkeling, met de nieuwe technologie. En daarvoor moest er gebruikt. Dus dat is één van die punten wat ik naar voren wil brengen. Dat eigenlijk alles was er, niemand kon zeggen na mij, money no bende. Want die 13,8 miljoen moest je gebruiken. Daarnaast met IDB had ik een heel goede band. Heel goede band. Net als broeders waren we. We hadden daar ook voor de infrastructuur geld kunnen vrijmaken. Maar dat zou lening zijn. Voor infrastructuur, waterschap in Nikeri, wegen, verschillende dingen. Tegelijkertijd ook voor die pompgemalen. We hadden al gesprekken gevoerd, maar wanneer die pompen
richting Suriname zou verscheept worden, zouden dan de overeenkomst tekenen, zodat die pompen te Wageningen en die andere 19 pompen in Kommerwijnen, Saramaka, Nikeri, Wanica geplaatst konden worden. En dit was speciaal voor de tuinbouwers. Planning was in 2019. 2019 zou... Nee, sorry. Ja, 2019, januari, februari zou die pomp Wageningen opgeleverd moeten zijn. En die andere 19 pompen zouden in augustus 2019 opgeleverd moeten zijn. Dat was met IDB. Maar daarnaast ook die 35 miljoen, dat was gesproken. Let wel, geld komt niet bij LVV. Geld hebben we zodanig geregeld dat het direct naar de sector gaat. Dat betreffende instantie, natuurlijk via het ministerie van Financiën. Ik heb altijd Minawana money, dat LVV. Het is voor de sector, laat Financiën dat regelen. U weet, ik had ook gelaunched, in het parlement heb ik dat verdedigd over dat Van Kokos project, cacao. Deze twee gewassen vooral, dat de ontwikkeling zou brengen en werkgelegenheid creëren. Kijk, de bedoeling is niet dat je mensen helpt met spullen. Je moet mensen zeggen van kijk, ga daar verdienen en met je geld kan je dan doen. Men is dan onafhankelijk. Je laat mensen werken. Let wel, ik zeg niet dat het zo is, maar ik ben een voorstander van je moet geen lui laten kweken. Laat mensen werken. Dus wat je moest doen, het is niet dat de overheid, ik herhaal het weer, dat LVV zou gaan produceren, maar dat particulieren in aanmerking zou kunnen komen via IDB om leningen te krijgen voor dit soort projecten. Maar als mensen bepaalde figuren willen anders interpreteren en op een dwaalspoor brengen, dan krijg je dit. En men heeft dat ding nooit meer opgepakt. Ik ga je zeggen, cocoaprijs blijft stijgen. Kokos, iedereen vraagt aan kokos, olie. Kokosolie, kokoswater. Je kan alles van kokos maken. Dus alles wat eruit komt, kan je het is gewoon stopgezet. En het is dat je werkgelegenheid creëert. Kijk, mensen hebben vooral hier in Suriname kustvlakte bepaalde gebieden wat laag is. Laag gelegen, wat moet je doen? Plant kokos. Want om alle infrastructuur, alle investeringen te gaan doen om iets anders te gaan planten, is moeilijk. Ik blijf altijd zeggen, maak gebruik van je natuur, van je klimaat. Als je weet dat je 2 regenperioden en 2 droge perioden hebt. Geweldig voor cacao, geweldig voor koffie, geweldig voor kokos. Daarom is onze productie van cacao altijd hoger geweest wanneer je naar de cijfers kijkt. Dan toen Suriname kolonie was van Nederland. Dan meeste verschillende landen in de wereld. Wanneer je kijkt naar onze cacao. Niet dat we de beste variëteiten hadden of de beste teeltechniek. Nee, we hadden de beste klimatologische omstandigheden. En nog steeds. Het zijn dingen die een bijdrage leveren en dat moet je gebruiken. Wanneer je hoort van andere landen produceren nu met nieuwe technologie en 4 ton cacaobonen per hectare, maar 7.500, $8.000 per ton is bijna $32.000 per hectare is die omzet. Hoeveel moet je uitgeven? En daartussen plant je banaan, noem maar op, ook als intercropping. Dat is een simpel voorbeeld. Wanneer je praat over koffie, $680 per ton. Wanneer je die Arabica plant, Arabica, je hebt een variëteit in nano noemt men dat plant je per hectare 5000 bomen. Als elk plant 12 kilo produceert, is, laten we zeggen 10 kilo, is 5000 maal 10 kilo 50 ton. Begrijp je? Het is wel arbeidsintensief en dat is belangrijk. Dat je in plaats van dan ambtenaren daar bestand verhoogt, dat je die mensen zegt van kijk, neem 1 hectare, ga dat planten. Dat je bent eigenaar daarvan. Hetzelfde zou ik met Allianz doen. Je moet die mensen niet tot ambtenaar maken, maar laat die mensen 5 hectare, want je had daar 33 arbeiders. Een simpel voorbeeld, 33 arbeiders. Je geeft elk persoon 5 hectare. Nu al betaal je hem, maar wat is die output? Dus wat je zou zeggen, ik betaal je nog steeds, maar iedereen plant 1 variëteit lemmetje. 5 hectare later word je eigenaar. Dat betekent gewoon 65 hectare lemmetje. Allianz zou dan als moederbedrijf daar alles opkopen, verwerken voor export, verpakken. Laat dat voor Allianz. En die mensen worden ondernemer. En 5 hectare lemmetje oogsten ga je nog 3 arbeiders nodig hebben. Laten we een calculatie maken. 165 hectare. Met 33 arbeiders. Elk krijgt 5 hectare. Je haalt vele maal meer productie. Maar laten we zeggen 50 kilogram per boom per plant per jaar.
Als je een 600 bomen hebt per hectare, 600 maal 50 is 300 ton. 300 ton, lammatje. Als men 60 cent per kilo krijgt, US-dollar, is het toch wel 180. Maar dus, zo zijn die dingen, je moet weten van hoe en wat. En dat was de bedoeling. Maar nu wanneer die mensen tot ambtenaren maken, is toch moeilijk. Dat was eigenlijk in Planetas geschreven, het moet daar liggen op LVV. Want u vraagt me van de vergelijking, ik zeg je van alles is toch gezegd, je moet praktische dingen gaan uitvoeren. De reissector. Het was meer dan 36.000 hectare per seizoen al. We zouden richting 40.000, 45.000 gaan per seizoen. En dan hoor je, het is wel pijnlijk, wanneer je hoort van het is gezakt naar beneden, 25.000 per hectare per seizoen nu. Wat heb je daarmee dan gedaan?